Han níl teachú sa mí go bhfuil scarag mór in hían idir na Helanin agus na córsneachtain is na Helanin agus Bord na Gaelic. Dífar over in na cúla sin is a chéadáid na ma bheach sé merach mórabháin stíochu Bord na Gaelic an na Niornis. An na Niornis ha Bord na Gaelic chearste falla fó na córsneachtain Gaelic fer bhfuil Gaelic has deike chuid bewoont de Gönje. Ze had van de parlement aan de nation agus na politics Venus sin glimach gus an gaan en hoorde daar. Han je niet tot gen kuach politikach nieuw kuach voor tuven koorsten. Na route de golkarishen sé gewil moord heen. Jude get de weer een esle wie steekt al in Jornish, maar wie get begint opleiding nu esne Helanen is on tot de Helanen law. Dus op de hadden de Vijanu. Gaan je zinnen tachert waarach. Ik wil pleonlichen ken offiget, ken office, ken wie die inken esne Helanen schier. Harod ik niet ja die uwasach zijn gewoon. Han je net je kiels te me. Agus han je gian ikkemoord in question. Han je laat edevi. Gianu op het esne Helanen. Het korm semi hoort gaat. Dan je hebt veel mij show wie veel ik kochian through. So levi tjechi gevallen van de Helanen van de Schalligaschen. Had tjechi gevallen voor een jaarsten de small ha ak. Jo ha akin aan de wie tording eigenlijk gedurt. Had jespet kunt nog die ene zijn het korsonig eigenlijk cool wordt tot de studie zijn geef. Agus korsonig ga je groe. Ha femi moord wie toen nog thema gegeet in kistje. Agus zulige dus. Ha barach na davlione voor schreef me heen pieces aan het jaar ga je een in Nuri, maar hier in het parlement aan de nation. Vier het beeldig in het parlement aan de nation. Dus ga hier aan het kapitaal schrijven het Gaelic. Dus misje gelaten kunnen we eigenlijk geweld merken de genemigen dat we steeds aan de nisje is chonte gevallen van Helen en de Vigene Kroon. Dus ga je zien is jaren we tronen jaaruurheden opgeven. The Gaelic crisis in the vernacular community for that. Yet do some academics. Jaravig in the pinken go you the vor. Gewel hobek to go up de Vigiantes na Helen and Tronemord is on yesaching han gewel na Helen and Teichmedesh. Agus ha shint gadidu mosi ye behorshin vi ingene rotten a question na small hamachanu Bord na Gaelic. Sé ingene rutten ha gedi de kutumach ma yen moord wie de chruchach is a chedaint agus sé na hoblichen we han a loib. Le vi stechu Bord na Gaelic an Jornische hout jenu a hout harin. Dun je ook even af van de Helen lorg op het. Hou graru gewel na galnes na Helen en if op het dan we jessach in gaan en kunnen nu niet dus han Jornisch nes kutumach se zijn wel een hoffischen, voor een hoffiker en voor wel kutmagen en een budgetak de gask. Zo ha aardig met een economog, lijkt de Bord na Gaelic besteed en Jornisch. Ha over een elan kutjak, over een socialte, over een cultural. Agus kutjak fuse ik ieder practicalities, maar gaan het zetten de jessach canon semi. Shane Haka ha Bord na Gaelic evidente agus ha fullishal. Gelad could the focus a havore fat en vi checkish can canon gal look sichi. Nish hanil kan ke aradishan. San khamisha hogal on the balagoing in the Glasgow. Ha shin Gaelic vacuum she Gaelic balagoing she niach sichi vonum heen van de Schalligaschen. Ach, could you say merach moorman, nach running ale, heddish in the blionichen, waar sin fiach in de jessaching gaan voor
saket an na differdoin, had deach cael colach is a cwdiwm carste chwyd lwciaw sychi, agus crwchach y cultar lwciaw sychi. Agus ham eisiau ymwysach tolig sy'n eichgyd y tachard mae ieddig hawl. Ach, se yn nufnig ydys, se gyfelad bod yn gaelig, dol ti michol ydw sio an y noi ha gos y ie gyn ciol. Se niarst na smó bachor y fiach, agus se einsig na hedyn i'ch sio greu gaharad. Se niarst na smó ha aging am nalaba sin y cwrsnwch yn ysafel gaelig ag haasteg y chwyd bewodig yn yw. Clionig fad na hwnnw, ach haasteg y chwyd bewodig yn yw ys na helen. Agus y fi garag na helen yn y machas roiwch gach gyson, iesach yr canian. Focus agus diach ond y fi gyrwch ond y noi hanyl ad yn ymwr yn y barach na cydych hele klasig yn gaelig. Nis ha nopad ag bachora fi ag bod na gaelig, nis smó yn asio. Ha ymydach bwy yn ille, ymydach olain colestion scolt yn ille. Y bachora fi cwmysach sy'n ei enw. Ach ha bod na gaelig a tîn ydd garig sias y rôlach god fi ffocus ta fod gyrach eith sy'n y fain. Agus gada hasyn, ffeimol agus cwtymwch. A bachor gan fi tachard agus na helan y fi pag yn tisio nhw.